hevige regenval heeft op veel plaatsen in Nederland voor veel wateroverlast gezorgd. Kelders, kruipruimtes, akkers en sloten liepen vol. Op donderdag 28 december bereikte het waterpeil van de Rijn bij Lobith de hoogste stand. 14,70 meter boven NAP. In onze regio was het ook raak. De Dommel, hier op de grens van Eindhoven en Nuenen, stroomde op veel plaatsen over en zorgde hier en daar voor kritieke momenten. De Soeterbeekse weg moest één dag worden afgesloten vanwege het hoge water. Gelukkig bleef het beheersbaar. Na regen komt zonneschijn. Maar nu al is duidelijk dat de kerst van 2023 de natste ooit was.